Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand en Ons Huis Reuver. Ja, welkom bij weer een nieuwe uitzending van Limburg Vandaag. Ja, vandaag heeft Wendy Zegers wel een hele bijzondere gasten metgenomen in het kader van het Oktoberfest, namelijk Miss Oktoberfest 2012. Ja, ziet ze er niet prachtig goed. Ja, ongeveer 28 miljoen glazen bier zijn er gedronken op het Oktoberfest in München. En kunnen wij Limburgs dit record overtreffen? Ja, wel of niet? Dat is het nieuwe album van de uit Kerkrooij afkomstige singer-songwriter Joost Smeets. En die heeft hij net in de kleedkamer inspiratie opgedaan. Ja, laat het ons even horen. Mijn kop is hel bij TVL, want al die vrienden zitten in Remun. Mijn kop is hel, ja zo hel, bij TVL, want al die vrienden die zitten in Remun bij TVL. Ja, Goedemiddag Limburg, Ootsaft is! Dat shut er zo uitzien omhoog. Ik voel dat er een nieuwe carnavalshit geboren is hier in de kleedkamer. Ja, een werkvoorzieningsbedrijf Licom dat zit in zwaar weer. Hoe nu verder? Dat kregen we zo meteen te horen van deze twee mannen. Maar voordat we gaan beginnen met Limburg Vandaag, praat ik even met Marcel Penders van In het Nieuws. Marcel, wat zit er vandaag allemaal in het nieuws? Ja, Jozef, straks in het nieuws stond voor stil bij de sluiting van de Floriade. Die hebben overigens de doelstelling gehaald. Dik 2 miljoen bezoekers. We hebben aandacht voor een rechtszaak waarbij een man uit Maastricht 15 jaar cel heeft gekregen voor het doden van zijn 1,5 jaar oude zoontje. En dan even aandacht voor veel kampioenen. VC Weert won de Supercup bij het volleybal. We hebben een hip-hop kampioenen. We hebben een kampioenen op de Nederlandse kampioenschappen voor blazers. En kortom, een heleboel lui die in de prijs zijn gevallen. Ook nog lui die niet in de prijs zijn gevallen. Namelijk de docenten van het Dendron College uit Horst. Die mochten namelijk India niet naar binnen. Wie ze daar naartoe wouden gaan voor een goede doelenactie. Ja, met een van die begeleiders ga ik zo meteen bellen. Maar ik ga eerst met iemand anders bellen. Namelijk met Liesbeth van Soest, voorzitter van GroenLinks in Limburg. Want het vertrek van Jolanda Sap dat komt vervullen als een verrassing. Goedemiddag Liesbeth. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoe heeft u het nieuws ontvangen? Ik hoorde het op het nieuws van 3 uur vrijdagmiddag. Oké, en kwam het voor u als een verrassing? Ja, het was natuurlijk duidelijk dat de verkiezingsuitslagen heel erg slecht waren voor GroenLinks. Nou, laat ik zeggen, niet zo heel erg goed. Mm-hmm. Maar dat er dus iets moest gebeuren. Maar dat het op deze manier zou gaan en op deze tijd, dat was wel een hele verrassing voor me. Ja, dus je had het niet verwacht? Nou, ik had het wel verwacht dat ze een keer zou aftreden, maar niet nu. Mm-hmm. En begrijpt u haar beslissing? Vindt u het een goede beslissing? Nou... Sorry, ik ben verkouden. U verslikt zich er zelf van. Ik wil daar nog niet zoveel over zeggen, want we hebben een commissie van S, die gaat kijken hoe het allemaal gegaan is. Er is zaterdag wel uitleg gegeven op de partijraad, waardoor het iets duidelijker is hoe de ontwikkelingen zijn geweest na 12 september. Maar ik kan nou nog niet zeggen van, ja, dit was de beste beslissing of we hadden het ook op een andere manier aan kunnen pakken. Mm-hmm. Want wat gaat het nu voor de partij betekenen? Uithuilen en opnieuw beginnen? U gaat opnieuw beginnen? Nou ja, we krijgen een interim partijbestuur. En dat gaat een congres uitschrijven. Er is vandaag al een nieuwe fractievoorzitter gekozen. Maar een fractievoorzitter is niet automatisch een partijleider. Mm-hmm. Ik denk dat we even zonder partijleider zitten. Of ook met een soort interim partijleider, Bram van Ooyek. En dat de partij gaat een congres uitschrijven in januari. Dat we daar besluiten gaan nemen over hoe nu verder. Ja, want is er al een opvolger voor haar gevonden? Nou, dat zeg ik net. Een fractievoorzitter is niet meteen de partijleider. Ja, hij is wel in naam de partijleider. Maar ik weet niet of Bram van Ooyek dat van plan is op de lange termijn te blijven. Maar overigens zou ik willen benadrukken dat de partij natuurlijk gewoon doorwerkt. Mm-hmm. Al onze wethouders, raadsleden, statenleden in Limburg zijn allemaal heel hard bezig en druk aan het werk voor de mensen in Limburg. En dat gaat gewoon door. Ja.
Ja, dat is heel goed. Ja, denkt u dat er voor Jolande Sap nog een rol is weggelegd binnen de partij? Dat weet ik pas als ik weet wat de commissie van S daarover zegt en hoe het precies gegaan is. Als we het hebben over onmogelijke samenwerking, dat het niet meer ging, de samenwerking tussen partijbestuur en fractie, ja, dan weet ik niet waar het aan gelegen heeft en wat dat betekent voor de toekomst. Ja, nou, ik wens in ieder geval heel veel sterkte met uw partij in de toekomst. Dank u wel. Dank u wel voor uw toelichting. Ja, dames en heren, de winter komt eraan. Je hebt misschien vanochtend zelfs al je autoroute moeten krabben. Dus het wil toch hoog tijd dat je viever winter klaar gaat maken. Dat hij ook niet toe gaat vrezen. En wie echt alles over kan vertellen, dat zit hier op de bank. Dat is Robert Knops van Knops Vis en Vijver en... Ja. Vijver en dier. Ja, vijver en dier. Ja, vijver en vissen. Ja, we gaan het hebben over vissen in ieder geval vandaag. Ja, want viever winter klaarmaken, wat houdt dat precies in? Nou, we zorgen natuurlijk dat er niet te veel rommel in het water ligt. Hol het met een stofzuiger roet. Dus een speciaal stofzuiger voor elke toepassing is van een stofzuiger. Men kan zorgen dus dat de rommel ook niet echt in het water terechtkomt. Dus we kunnen een skimmer gebruiken. Dat heb ik toevallig even bij me. Je hebt ze metgenomen, een skimmer. Ja. Een skimmer, nou, deze werkt op zichzelf, dus een mutterke in. Ja. Verder van deze motor is dat er ook loogaanzoog. Dus hebben ze en beluchting en skimmer. En skimmer zorgt ervoor dat het bovenste oppervlaktelaagje van het water, ongeveer 2 mm, wordt aangezogen. En alle blijtjes en alle stofdelen, alle rommel, kunnen in het mandje terecht. Dat kan ze zuiver maken. Ja, heel simpel. Ja, en het drijft gewoon op het water. Nou, is er niet meer nodig. Pak ze met roet en vuur of een nooier ligt ze maar erin. Heel eenvoudig. Dus dat is maar 2 keer per jaar in de winter en dan weer 1 keer in het voorjaar. Dat is dan voldoende? Ja, normaal gesproken als ze bij begint te vallen in het voorjaar of in het najaar. Ja. Maar ja, het vrezen is natuurlijk een groot gevaar voor de vissen. Ja, nou, het vullen van de skimmer is dat er het water dus oog ophult. Dus het oppervlakte hult er een wak in het water. Plus hebben ze natuurlijk nog een loogsteen met een loogboom. Ja, dat is het apparaat wat hiervoor staat. Dit is dan een speciale loogsteen. Deze loogsteen heeft nog van die horen er bovenop zitten. En het vullen ervan is dat het zuurstof langer in het water blijft. Dus het blijft in die horen hangen als het ware. Waardoor ze dus een betere zuurstofopname van het water krijgt. Plus in het voorjaar hebben ze natuurlijk ook nog als extra voordeel dat de visjes door de eikens tegenaan kunnen liggen. En dan hebben ze ook meer kans dat de eikens goed komen omdat die continu nu water hebben en nu zuurstof. Dus, ja. Dat is een eigen nieuwigheidje. Ja. Oké, maar dat is dus iets wat nog niet veel mensen hebben. Of misschien nog niet een spel van hebben. Dat is sinds een dik jaar is dat op de markt. En is dat zoiets kostbaar dan? Ja, dat kost rond €45. Oh. Zo, ja, dat is te doen, toch? Ja. En de vissen hebben die in de winter ook een speciale dieet. Moest je dan juist meer voeren? Ja, nou, niet meer voeren. De vissen eten minder natuurlijk. En men kent de vissen voeren tot een 7 graden watertemperatuur. Maar ook de steur en wat voeren bij winters. En daar hebben ze natuurlijk een speciaal voer wat alle vissen kunnen eten. Want als ze steurvoer doorgaat voeren, het nadeel daarvan is dat de vissen dat te zwaar vangen. Dus er zit te veel eiwit in. En dat wordt niet goed verteerd door de vissen. Nou, dit voer wordt wel goed verteerd door alle vissen, maar ook door de steur. Dus dit kunnen we gewoon doorvoeren. Zou de vissen dan 's winters toch het voor eten, dan wordt het ook goed verteerd. Oké, dus speciaal wintervoer is dat? Ja. En dit wordt gevoerd vanaf 10 graden, kan ze het gaan voeren. Tot zelfs 4 graden en kouder. Ja. De groen visje eten tot 7 graden en dan houdt het op. Oké. Maar dat kunnen wel alle vissen kunnen dit wel eten. Ja, en als ze minstens genoeg een viever hebben, of het toch leuk vinden om vissen te hebben, dan kunnen ze natuurlijk ook een aquarium. Ja, dan krijg je natuurlijk bij ons het seizoen afgelopen boete. Dan boeten nog deze dingen. Ja. Maar dan begint het binnen natuurlijk. Hè. De aquarium, dan krijg je de viever, wordt dan verplaatst naar binnen. Dan kunnen ze natuurlijk ook goudvis of koois of sluierstaarten binnen hebben in een aquarium. Dat geeft ook goed. Maar is dat nog moeilijk om zo'n aquarium alles vullen is steeds met de basis. Dat is met de viever zo. Dat heb ik al heel vaak uitgelachen. Maar dat is ook met een aquarium zo. Als dus de basis goed is, de goede voedingsbodem, scheetinstallatie, maar op alles klopt in een aquarium, de juiste waterwaardes. Nou, die kan ze regelmatig controleren. Nou, klopt dat allemaal, dan hebben ze dus de goede basis. En vanuit de goede basis hebben ze ook goede plantengroei. Geen stress bij de vissen, geen ziekte bij de vissen. Ja, want dat is volgens mij wel een probleem, toch? Als de vissen stress hebben, dan is het niet goed. Ja, goed. Je moet toch niet te veel stress hebben, dat is niet goed. Dan ben je er zelf misschien ook aan het doen. Ja, maar een vis, dan moest het natuurlijk, dat is verantwoordelijk voor het leven van de vis. Dus dan moest het wel goed doen voor de vis. Ja, en vaak zien ze dat natuurlijk niet, wat allemaal gebeuren moet. Maar het is heel belangrijk om de basis goed te doen. Voedingsbodem en noem maar op, dat is heel belangrijk. Ja, en dan hebben ze een heleboel aquaria. Hè? Ja. Maar dan hebben ze ook aquariums op maat. En Kelly die is een tijdje terug bij u in de zaak geweest. Ja. Om dan te kijken, dan gaan we even naar TV, het stukje van TV en Lifestyle.
Nou, hier heb je de standaard aquaria, zoals je ziet. Ja. Allemaal afgestemd op elkaar, filter, verlichting, noem maar op. Maar wil je het nog chiquer en nog luxer, dan krijg je natuurlijk het maatwerk. Ja. En dan is het met LED-verlichting en de kleur die je wil, de afmeting die je wil, doorvoer die je wil, noem maar op. Alles is mogelijk. Maar wat is er nou zo bijzonder aan deze bak? Deze bak, buiten het maatwerk is, heb je natuurlijk ook een speciaal filter. Het filter zit onder in een kastje. Ja. De bak loopt over, het water loopt via het filter en gaat dan via een pomp terug naar het aquarium. Ja. Nou, het mooie van dit systeem is natuurlijk ook nog de LED-verlichting die watergekoeld is. Dus het water wordt gestuurd door de LED-verlichting. Ja. Gaat 25 graden verwarmd worden en komt aan de andere kant er weer uit. En, verbruikt ook nog minder energie dus? Minder energieverbruik. Mooie aquarium. Ja, dat ziet er wel te gek uit. Ja, en minder energie, dus... Ja, dus dat is natuurlijk met de nieuwe technologie van LED is heel veel mogelijk. Hè. Dus de hele dag ritme deze imiteren met LED-verlichting. Dus dat is het echte daglicht wat ze met een TL-verlichting bijna niet kunnen imiteren. Plus het verwarmen van het water is natuurlijk een extraatje. En dat zorgt er ook voor dat ze de levensduur van de LED-verlichting verlengt tot de drievoudige. Dus dan voelen ze zich echt als een vis in het water. Ja. Maar dan heeft u ook allemaal hele bijzondere vissen hier wat sinds kort veel beter kent is de discus. Discusvissen zijn natuurlijk schitterende vissen qua kleuren, hele rustige vissen. En vroeger kosten die heel moeilijk houden, omdat ze dan moesten heel speciale dingen voor het water moesten daarvoor doen. En wat nu het voordeel is met de discus, dat ze op kraanwater gekweekt zijn, hè, deze mensen. En iedereen kent die auto en iedere aquarium kent die auto. Mits het wel een beetje afmeting is, want de discus wordt wel... hoe groot kunnen die werden? Kan 20 centimeter werden. Dus, Oké, dat is toch wel een redelijk aquarium. Dus minimaal een meter is toch wel wenselijk. En wat vindt u zelf de mooiste vissen in een aquarium? Kijk, wat ik het mooiste van een aquarium vind, is eigenlijk de planten. De planten, ja. Als je een chique plantenbak hebt, dan is het leuk dat ze af en toe een vusje is. Want die vusje kunnen ze verstoppen. Ja. Deze de bak chic inrichten. Ik ben net terug van Hongkong. Dat wou ik net vroeger doen, maakt vaak verre reizen voor kooikarpers. Ja, en in Hongkong heb ze een ganse straat, die gaat alleen maar over aquariums. Dus dat is fantastisch om te zien. Maar ook de bakken die ze erin richten, dat is ik krijg kippenvel van. Vertel eens dan heel kort, wat hebben ze er ook gezien? Dus bakken, de landschappen boeren ze nou. Want een landschap, dat is net alsof ze in de bergen kijkt, een vergezicht, en dan zie je een schoolvisser door her zwemmen. En dat geeft iets magisch, dat is heel erg mooi. Dus hebben ze genoeg inspiratie opgedaan? Ja. Wanneer geeft je weer terug? Liefst zo gauw mogelijk. Het is toch wel weer een half jaar, denk ik dan. Okay. Nou, dankjewel voor alle informatie. Heel veel plezier weer op die volgende reis. Ja, dankjewel. Ja, we gaan verder met onze artiesten. Dus Joost Smeets, ik heb hem net al gehoord. Dat schudde er zo uit de losse pols. Nu iets van zijn nieuwe album, In Me Hats. In mijn hart zit de muziek die ik iedere dag warm zing. Een liedje met een schöne melodie. In mijn hart zit de muziek die mich alles geven wil. Al die Freude gibt mich zoveel energie. Ze zit in mijn kop. De allerschönste liedje, ik voel dich op en top. En dat is niet leuk, hoor ich da wel mijn neue Melodie. Die klinkt da so schön wie noch nie, wie een symfonie. In mijn hart zit de muziek die ik iedere dag warm zing. Een liedje met een schöne melodie. In mijn hart zit de muziek die mich alles geven wil. Al die Freude gibt mich zoveel energie. Ik zing hier over liefde en het schöne op de wereld. Het gevoel dat duurt erbij en dat is toch wat zegt. En kun de Tajans plötzlich warm noch mich. Dat liedje met de eeuwige gezicht, ich hab van dich. In mijn hart zit de muziek
schöne Melodie. In mir hat sitzt ne Musik, die mich alles Jahre will. All die Welt gibt mich so voll Energie. Dinsdag Günterdag, da sind wir nicht mehr da. Jeden das ganze Biss aus Musik blieb bestehen. Want alles op de wereld, dat geht mal weer. En huurt zo daar die liedje keer op keer. Ja, dat zijn vier. In die hart zit de muziek, die ik iedere dag weer zing. In een liedje met een schöne melodie. In die hart zit de muziek, die niet alles jaren wil. Al die Welt gibt mich so voll Energie. In die Hand sitzt die Musik, die ich jeden Tag werden sing. In ein Liedchen mit einer schönen Melodie. In die Hand sitzt die Musik, die mich alles lehren will. All die Welt gibt mich so voll Energie. In ein Liedchen mit einer schönen Melodie. Met een schöne melodie. Ja, dat was Joost Smeets, zometeen nog meer van hem. Ja, ik mag een prijs weg gaan geven namens Hogeboom Vakantieparken. Een aantal midweeks en wel vanaf 5 november tot en met 17 december. Wat je moet doen is naar onze site gaan en er zit een button een kindje doorgeklikt weer en dan moet je de Facebookpagina liken. En vervolgens een mailtje sturen naar limburgvandaag@tvl.nl. Misschien gooi je dan binnenkort wel lekker een midweekje weg. Ja, bij mij aan tafel zitten de twee mannen van Licom, namelijk Jos van Wersch, woordvoerder van Licom, en Peter van den Boren, voorzitter van de ondernemingsraad. Ja, Jos, wat is nu precies het probleem momenteel? Iedereen heeft in de krant kunnen lezen. Het probleem is dat de aandeelhouders, de gemeenten van Licom, sociale werkvoorziening, dat zijn 11 gemeenten in Zuid-Limburg, die vinden het tekort dat ze moeten bijpassen elk jaar bij het bedrijf, dat vinden ze te hoog geworden. En zijn niet van plan, zeggen de aandeelhouders, om dat tekort te blijven financieren. Waardoor het natuurlijk een soort geldtekort ontstaat, zeg maar te weinig geld in kas om iedereen te kunnen betalen. En het bedrijf is nu aan het doordraaien, maar het is nu in surseance, dat betekent een uitstel van betaling gekregen hebt. En dat is nu sinds 10 dagen aan de gang. Ja, dus dat uitstel is tot ongeveer 23 november, geloof ik, hè? Nee, dat is niet bekend hoe lang het gaat duren. Dat kan 3 dagen duren, het kan ook 3 weken duren, 3 maanden. Dat werd later in de week hopelijk een beetje bekend. Oké, en hoe heet dat dat het probleem zich zo hoog kunnen opstapelen, dat tekort? Ja, dat tekort, dat is... dit jaar is dat, zou het uitkomen op ongeveer 7,5 miljoen euro. Dat is ook begroot door de directie van Licom, zeggen de cijfers. Maar volgens de aandeelhouders is dat bedrag misschien nog wel hoger. En daarom hebben ze er geen vertrouwen meer in dat het gezonder wordt financieel. En vandaar dat ze zeggen, nou, we moeten een andere manier vinden om Licom een andere manier te laten doordraaien. En zijn er in het verleden inschattingsfouten gemaakt die tot dit hebben geleid? Dat zal ik niet kunnen beoordelen, maar wel de bewindvoerder en nu het bewindvoert, zoals het ook heet. De man gaat kijken waar zijn problemen ontstaan, maar hij gaat vooral kijken naar oplossingen. Hoe kan Licom uit de huidige impasse komen? Dat is nu zijn hoofdtaak. Ja, dan de ondernemingsraad. Hoe reageert het personeel hierop? Nou, het personeel reageert in grote mate van onzekerheid. Alle berichtgevingen die de afgelopen dagen weer in de krant staan, daar zijn ze toch heel ongerust over. Ze weten niet wat de uitkomst is dadelijk van de uiteindelijke besluiten die door welke partij dan ook genomen moeten worden. In dit geval op dit moment is dat met name door de aandeelhouders. Enkele voorbeeldjes van personeel zijn haddig mijn werkplek. Want dat is voor hun heel belangrijk. Ze werden doorbetaald, dat is niet het probleem, maar hebben ze straks nog wel hun werkplek? Had ik de werkplek, stel ik had de werkplek niet en ik kom tussen zitten, krijg ik daar ook geld. Wanneer ik een nieuwe chef krijg, weet hij wat ik wil en wat ik niet ken. Kent hij mijzelf, weet hij wie genezen zit, weet hij wie met mij moet omgaan.
En hoe begeleid je die mensen dan? Hoe word je dan met voor proberen zoveel mogelijk vragen te beantwoorden. Maar de chaos op dit moment toch veroorzaakt is, met name door de aandeelhouders. Ja, is heel moeilijk om de chaos onder controle te brengen bij 4300 medewerkers. Ja. Er zijn 4100 SW-medewerkers en er zijn ook nog, pakweg 184 medewerkers met een CAO-dienstverband. En ook die lui zijn heel erg ongerust over de toekomst. De aandeelhouders spreken wel over dat de SW-medewerkers financieel niks kan gebeuren. Moeten eventueel achter de geraniums gaan zitten. En de CAO-medewerkers moeten maar afwachten. Wat zien dat voor CAO-medewerkers zijn medewerkers die niet een SW-dienstverband hebben. Bij Licom is het zo dat Licom, met zo'n gemiddelde kies in Nederland, dat Licom 1 CAO-medewerker op 22 SW'ers had. Dus als begeleiding, als back-office. En landelijk is dat 1 op 10. Dus we hebben in feite, met zo'n benchmark kieks van de brancheorganisatie van de sociale werkvoorziening, zitten vuur qua CAO-medewerkers sowieso de helft van wat het landelijk is. En daar zit ook het probleem. Dat vuur ook met de groep CAO-medewerkers, dat die in grote mate van onzekerheid zitten. En misschien dadelijk de huurkeer erkend bij het UWV melden. En dat verwachten ze niet van mensen uit de politiek, van aandeelhouders van de gemeentes. Dus de vuur hebben dat niet verwacht. Nee, maar hoe verwacht je hoe dat het weer gaat? Ja, in ieder geval is de hoop dat iedereen even nu een soort radiostilte in acht neemt, zodat er achter de schermen kan worden gedacht aan een hopelijke oplossing. Dat even de media deze dagen niet kunnen bellen bij voorraad. Want het is nu maar over en weer gescheld, met name van één kant in de krant en terug. Maar het schiet niet op. Dus de bewindvoerder heeft waarschijnlijk het meeste belang bij dat het even nu een aantal dagen gekeken wordt, zijn er oplossingen en welke oplossing kunnen we dan aandragen. Dat er rust in het tent blijft, letterlijk en figuurlijk. Want die mensen die snappen natuurlijk allemaal niet wat er aan de hand is. Die huren op de radio, televisie, kranten, denken, goh, wat speelt er allemaal? En het zou fijn zijn als in ieder geval de aandeelhouders en ook de andere partijen even enige rust betrachten, zodat de medewerkers, zoals je net genoemd, dat die in ieder geval in alle rust kunnen doorwerken. Wie dat de afgelopen 40 jaar is gebeurd, ongeveer, zat ik zo. Hè? Toch, Ja, want het zijn allemaal kleinere bedrijfjes, zijn onder Licom. Hè? Wat gebeurt er als die zelfstandig zouden worden? Ja, dat is, met zelfstandig zouden worden, als dit zou gebeuren, dan kan het gebeuren, maar dat kan. Het zijn allemaal, het zijn allemaal opties. Allemaal opties en we weten niet wat de aandeelhouders willen met Licom. Het zou kunnen gebeuren dat mensen kleine bedrijfjes pakken en nog eens bedrijfjes verkopen. Nu kan ze ganz makkelijk ook met mensen verplaatsen. Met mensen het passen in een bepaald bedrijf kan ze naar een ander bedrijf zetten, maar het Licom-bedrijven zijn, maar wanneer dadelijk pakweg een x-aantal zelfstandige bedrijven zou inrichten. En ze zouden ook nog eens van een externe partner zien en het gaat met de externe partner financieel slecht. Dan moeten ze maar afwachten wat gebeuren gaat. Vandaar dat vuur ook aan, met name samen met vakbonden aan de provincie, aan de provinciale staten en met name aan de gouverneur Bovens afgelopen vrijdag met klem gevraagd hebben. Nu blijkt, nu vuur erachter zijn gekomen dat aandeelhouders niet meer met de directie willen of kunnen praten. Dat vuur zeggen in godsnaam gouverneur, provincie, probeer toch uw invloed uit te oefenen en probeer toch ons idee, wat vuur samen met vakbonden hebben, om toch een commissie van wijzen tussen die partijen in te zetten. En die commissie van wijzen die zou dan moeten kijken naar het plan wat Licom op 27 september in de aandeelhoudersvergadering moeten brengen. Waar de aandeelhouders op 27 september van gezag gaan, hoeft het niet meer te presenteren en uit te leggen. Van 26 september gaan alle colleges toch stekker uit Licom getrokken. Ja, dat vingen vuur zo het verbijsterend dat dit in Nederland gebeuren kan. Ja, zou de politiek zijn verantwoordelijkheid moeten nemen? De hoop is nu gevestigd op een aantal verstandige Limburgers die heel veel beslissen in eigen huis. Die zich samenzetten en even alle stekeligheden aan de kant zetten. De politiek, bedrijfsleven, ondernemersland, dat die zeggen, nou, wat kunnen we doen? Stand van zaken. En we hebben zoveel goede netwerkers in Limburg, dat moet beslissen, mouw aan te passen zijn. Schat ik in. Wat het kost, kan ik niet inschatten, maar de mogelijkheden zijn er wel. Ja, nou, ik wens u heel veel sterkte en heel veel wijsheid toe de komende tijd en ook vooral voor uw werknemers. Ja, dankjewel. En dames en heren, we gaan er even voor de reclame, maar blijf vooral kijken, want zometeen alle nieuws over het Oktoberfest en we gaan natuurlijk weer luisteren naar Kirchroyse muziek. Tot zo naar de reclame.
partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand en Ons Huis Reuver.